De evenementenbranche is een van de hutstroffe sectoren troch de coronacrisis. Een protte evenementen binnen skrast en dat verneemt het bedrijf Hoogland Attractieverhuur uit Eerste Nijtserk ook. We hadden natuurlijk nog wel wat poppen, Sarah's, Abrahams, van de jaren eyecatchers, ballonnenbogen doen we nog en bennenfeestjes. En ja, er wordt echt wel eens wat georganiseerd in het dorp nog voorbij, maar het is alweer heel kleinschalig, dus het is net wat het bij. En we zijn enorm in de kosten bij ontsnijden om te proberen hier doorheen te komen. En nou ja, gelukkig hebben we wel wat buffers, dus we kunnen wel een stompje hebben. Maar ja, het moet eigenlijk net al te lang door. Wij hopen dat na september dat er nog weer onvullende steunmaatregelen komen. En ja, wij denken dat we toch nog een hele grote beperkingen hebben. We hadden dus meestal in de winterbaan wel de nodige indoor evenementen. Alleen de indoor evenementen, daar ben vaak ook liedsen bij die daar gebruik van maken. En daar moeten de ouders dus ook mee om die liedsen bij wat in de gaten te houden. Dus dat zal ook wel heel lastig worden we daar nog handel uit halen. De coronacrisis had ook een grote impact op de zakelijke evenementenbranche. In maart denk je van nou, het zal toch een paar maanden, dan begint het in mei wel weer. In mei denk je van nou ja, na de zomer, dan moet het toch wel weer beginnen. Nou, we zijn nu bijna september. En voor ons is er nog steeds geen uitzicht op werkhervatting. En dat maakt, het is gewoon bizar om dat mee te maken. Het is letterlijk codereerd voor de sector en daarom komen meerdere bedrijven op 25 augustus in actie. Wij gaan morgen met heel veel bedrijven uit de zakelijke evenementenbranche naar Den Haag. We gaan een manifestatie doen op het Malieveld om duidelijk te maken dat wij absoluut een derde ronde overheidssteun nodig hebben om massa-ontslagen en faillissementen te voorkomen. Het is ook een gelegenheid om onder de aandacht te brengen dat hoewel beurzen weer mogen in de meeste landen, dat de hele stringente 1,5 meter maatregelen het eigenlijk onmogelijk maken om een beurs te organiseren. We gaan ook op onze locaties iets doen. Hier in de Vallon waar we onze productie hebben en in Veenwouden waar onze opslaghallen staan. We gaan morgenavond bij de locaties rood uitlichten van nou ja, een beetje als het schemerig wordt tot 11:55. Om duidelijk te maken dat het voor onze sector echt letterlijk code rood is. En 11:55. Als er na september geen verlenging van de overheidssteun komt, ja, zullen er echt hele drastische maatregelen moeten worden genomen. En dat gaat met heel veel ontslagen gepaard. En dat is heel wrang in die zin dat wij een gezonde sector zijn. Hoe de toekomst eruit komt te zien, blijft voor de sector onzeker. Op dit moment hopen we er gewoon op dat einde van het jaar, begin volgend jaar, het toch voorzichtig weer gaat beginnen. En dat we hopen gewoon dat we zo lang overleven. Maar het is op dit moment vooral heel veel hoop.